Goedemiddag, wij staan hier voor onze nieuwe mobiliteitspartner Keram, de BMW en Mini dealer van Zuid-Limburg. Samen met hun hebben wij ervoor gezorgd dat wij dadelijk alle routes CO2-vrij gaan uitpeilen. Wil je zien hoe? Loop maar eens even met ons mee. Rick, Jesse, goedemiddag. goedemiddag. Hallo. Ja, prima. Rick, ik heb net verteld, wij gaan CO2-vrij alle routes uitpeilen. Jij kunt ons vast vertellen hoe wij dat gaan doen. Jazeker kan ik dat, Jesse. Wij gaan dat doen met deze BMW i3 of een aantal van deze auto's. 180 tot 200 kilometer kan die rijden met 0 gram CO2 uitstoot. Volledig ook CO2-neutraal gemaakt. Ik zou zeggen, ga het gewoon proberen en ga die routes peilen. En dan gaan we elkaar snel zien. Ik ben Alsjeblieft. Super.